Hallo en welkom bij tuincentrum.nl, het tuincentrum dat thuis bezorgt. In deze video laten we zien hoe je een beukenhaag plant. Een beukenhaag planten kan iedereen. Je moet alleen weten hoe en daar helpen we je een handje bij. In ons assortiment hebben we de rode en de groene beukenhaag waarvan het blad in de winter bruin wordt, maar wel aan de haag blijft zitten. Ook kan je bij ons de haagbeuk kopen. Deze haagplant verliest zijn blad in het najaar, maar in het voorjaar lopen de bladeren weer eerder uit dan de bladeren van de beukenhaag. Voordat we gaan beginnen, gaan we kijken wat je allemaal nodig hebt. De beuken zelf, een schep, Pocom aanplantgrond voor hagen, Pocom beuken en hagenvoeding, handschoenen en eventueel een heggeschaar om de haag mee af te toppen. Nu zijn we klaar om te beginnen. Kijk je mee? Wat belangrijk is bij het aanplanten, dat je Pocom aanplantgrond gebruikt. Er zit een schimmel in die belangrijk is voor het aanslaan van de plant. Na planten moet je gelijk bemesten met Pocom voeding voor beuken en hagen. Voor het aanplanten van deze haag hebben we twee soorten gebruikt. Eén die wordt gekweekt in een pot, die kan je dus heel het jaar door gebruiken. Maar dat is niet de goedkoopste optie. Dat is voor de laatste, dat is wortelgoed. Die kan je van september tot eind mei verkrijgen. We hebben nu een enkele rij gezet, maar je kan er ook voor kiezen om in een W-vorm te zetten. Dat zijn dus twee rijen. Die zet je hier, zodat je sneller resultaat hebt. Heb je nou geen zin om de beukenhaag zelf te planten? Dan kunnen wij dit voor jou doen. Neem gerust contact op met de klantenservice om de mogelijkheden te bespreken. Alle producten die je in de video zag, kun je natuurlijk bestellen via onze website. Ga daarvoor naar www.tuincentrum.nl, zodat je alles in huis hebt om goed aan de slag te gaan. Mocht je nog vragen hebben, stel ze gerust. Onze klantenservice staat voor je klaar. Voor nu, bedankt voor het kijken en veel plezier met tuinieren.